Stamvaste. Stamvaste Radio. Wat gebeurt er in de maatschappij? Politiek en economie. Culturele achtergronden. En entertainment. Je blijft altijd up-to-date. Diaspora Talk. Met Frans Pinas. Live, Radio Stamvaste. Ik heb nu contact met Leo Brunswijk. Hallo meneer Brunswijk, ben je daar? Goedemiddag meneer Pinas, luisteraars. Hoe gaat het met iedereen? Ik hoop dat iedereen het wel goed maakt. Lange tijd. Waarom ben je zo weinig in de media deze dagen? Nou, nee, ik heb het ontzettend druk met werkzaamheden en blijven praten. Dat lost geen zaken op. Je moet gewoon werken. Dus ik besteed mijn tijd meer aan werkzaamheden die ik moet verrichten. Ja, want als de VP al niet zo vaak met de media praat en jij ook niet, dan horen de familie Brunswijk niet meer in de media wenen. Nee. Wij hoeven zelf in de media te treden, maar de daden zijn daar. Oké, dat is mooi. Nou, dan wil ik het met jou hebben over een paar daden. Want ik begin met EBS, Energiebedrijven Suriname. Jij bent daar directeur. Hoe is het daar met het bedrijf? Hoe gaat het met EBS nu? Ja, correctie. Ik ben geen directeur van EBS. Ik ben de president-commissaris van de EBS. Dus en dat brengt een heleboel verwarring. Sommige mensen denken, ja, hij is directeur of hij is... Nee, ik ben... Nee, dat wordt vaak gezegd van, jij bent directeur van EBS plus president, commissaris. Ik denk, het zijn bijna twee functies die niet te verenigen zijn. Nee, het is niet waar. Klopt niet. Ik ben het nooit geweest, dus... Dat klopt niet. Dat is falikant leuk. Oké, dus je bent geen directeur van EBS. Als mensen dat zeggen, dan bij deze... is het uit de wereld geholpen? Jawel. Kijk, je hebt bij IBS zijn er wel problemen, maar de problemen zijn niet van nu. De problemen die zijn al decennia lang bij de IBS. De IBS, problemen bij de IBS zijn niet binnen IBS, zijn buiten IBS. Als je kijkt naar... hoe contracten worden gesloten voor EBS. EBS sluit zelf geen contract uit met andere groepen. Mm-hmm. Dat wordt buiten gedaan, dat wordt door de overheid gedaan. En als ze klaar zijn, dan komen ze bij EBS, zeg maar, oké, dit hebben we en ga maar ermee dealen. Ja. Snap je? Ja. Dus de grootste problemen van de EBS zijn buiten de EBS. En die zijn al die tijd door de overheid gecreëerd. Uh-huh. Maar jij dus bent de sterke man namens de overheid daar, toch? Jij kan nu iets aan doen. Ja, kijk, maar men wil doen voorkomen alsof de problemen bij de EBS liggen. Recent nog hadden ze een EY-rapport uitgebracht... En tot mijn verbazing is dat men dus EY, zo'n gerenommeerd bedrijf, geen juistheden heeft gepresenteerd in hun rapport. Ze hebben zaken aangekaart die niet juist zijn. Dat rapport zit vol immateriële onwaarheden. Dus vandaar dat ik dat rapport ook had verwezen naar de prullenmand. Men heeft daarin aangekaart dat ik directeur ben, tevens president-commissaris, wat niet klopt. Verder hebben ze ook aangehaald dat ik president-commissaris ben van SPCS en dat SPCS contracten heeft gesloten met EBS. Dat ook niet klopt. SPCS... is een dochteronderneming van Staatsolie. En die heeft een akkoord gesloten met de regering over leveren van elektriciteit aan de regering. En de regering op zijn beurt laat EBS stroom afnemen van hun. Dus het EBS heeft geen rechtstreeks contact.
Je zei net, de problemen van EBS zijn buiten EBS. Wat bedoel je daarmee? Wat is buiten? Dus kijk, dit is een simpel voorbeeld van dat de problemen niet bij EBS zijn. Want als er contracten worden gesloten door derden voor jou, prijzen worden ook door de overheid bepaald, niet door EBS. Want zij geven de subsidie. Dus zij weten hoeveel subsidie ze willen geven en hoeveel ze niet willen geven. Vind jij dat de overheid dan ervoor zorgt dat EBS niet goed kan draaien? Is dat wat je wilt zeggen? Nou, de contracten. In feite moet je EBS gewoon loslaten, zodat EBS zelf die onderhandeling moet gaan voeren. En je moet ervoor zorg dragen dat EBS zelf kan bepalen over zijn eigen lot. En alle contracten moeten weer worden opengebroken, zodat EBS zelf zijn contracten gaan sluiten. Oké, maar nu ben je daar... En als de overheid nu subsidie wil geven... En dan gaan ze kijken welke laag van de bevolking ze dus gaan subsidiëren. Oké. Okay. Ja. Maar nu ben je daar namens de overheid, president, commissaris. Wat doe je dan? Nou, ik doe heel veel. Maar wat doe je om EBS gezond te maken en die lijnen met de overheid? Vanaf mijn aantreden zijn ze dus bezig. De overheid is bezig te kijken naar manieren om subsidie af te bouwen, want ze willen naar IMF toe en ze zijn naar IMF toegestapt. Dus het is de overheid die al die jaren subsidie had gegeven. En nu moeten ze die subsidie gaan afbouwen. Het is de overheid die nu moet gaan afbouwen. Dan heb je ook een energieautoriteit Suriname die ze in het leven hebben geroepen. En je hebt ook nog het ministerie van NH. En dan heb je ook nog de president als vertegenwoordiger van de aandeelhouder. Dus het is niet een EBS-probleem. Het is een staatsprobleem die opgelost moet worden. Hey, maar als de overheid straks de subsidie afbouwt zoals IMF wil, dan gaan de mensen het voelen, toch? De normale man? Normaliter wel, alleen moet je dat wel gefaseerd doen. Je moet het zo zien van je vader, die heeft jou altijd geholpen. Altijd. Nu is je vader op leeftijd, hij kan niet meer werken, zaken gaan niet meer goed met je vader. En toch wil je dat je vader je moet blijven helpen. Nee, jij moet nu als kind opstaan en zeggen van, hé, nee pa... Ik ga dit deel op me nemen. Als je het zo bekijkt. Ja. En dat deel wat men moet overnemen is dat de regering moet kijken van de bredere schouders. Die moeten meer gaan betalen voor energie. Mm-hmm. En die sociale zwakkeren. Daar moet de overheid gaan kijken van hoe kunnen we deze mensen tegemoet komen. Maar is er een plan daarvoor? Want je roept het en ik heb het vaker gehoord van ja, subsidie moet afgebouwd worden. Dat gebeurt wel, maar is er een plan om zwakkeren te subsidiëren met energie en zo? Men is daarmee bezig. Dus het is de EBS subsidieert niet. Het is de overheid die subsidieert. Dus de overheid moet eerst zijn huiswerk gaan maken om te kijken van wat voor type mensen heb ik hier in het land? Hoe zit hun sociale leven samengesteld? Waar kan ik subsidiëren, waar niet? Dat moet nu opgepakt worden. Okay. En dan heb je ook hetzelfde heb je ook bij gas. Daar betaalt iedereen. Ik heb dat al een keertje aangekaart. 55 of 50 SRD voor een 28 lips, terwijl de inkoopwaarde 400 SRD is. En wat krijg je? Alle grote bedrijven, restaurant, zakenlieden, iedereen betaalt gewoon die 55 of 50 SRD. En IBS moet inkomen met dat resterend deel. Bijna 350 worden gesubsidieerd.
300 zoveel. Ja, ja. En dat is voor iedereen? Er wordt geen onderscheid gemaakt of je zakenman bent of ondernemer of je groot verbruiker bent? Nee. Al die goudbedrijven. Ja. Die hun goud moeten smelten en zo, die gebruiken gas. Die gaan gewoon bij IBS, ze kopen het voor dezelfde prijs. Als de burger. Al die grote restaurant. Ja. Jawel, al die grote restaurants. Dus er moet vanuit de regering moet er iets gaan gebeuren. Zodat dat stukje gas, dat als een blok bij de IBS zijn been hangt, losgekoppeld moet worden. Het moment dat je nu vrij gaat geven, dan wordt het onhoudbaar voor de mensen. Dat willen wij ook niet hebben. Dus er moet een model worden uitgewerkt om het geleidelijk aan af te bouwen. En de subsidie moet je ook geven aan de sociaal zwakkeren. Nou, dat lijkt me logisch, ja, dat je die sociale zwakkeren subsidieert in plaats van de grote ondernemingen. Subsidieert iedereen, zelfs de president subsidiëren wij. Dat kan niet, en de VP krijgt ook subsidie. Kan wel, de president, waarmee kookt de president? De president kookt met dezelfde gas en voor dezelfde prijs. Als de buurman? Als de buurman. Aha, dat als, die gasbom leeg is, hé, laat een gasbom. Betalen ze een speciale prijs? Nee, dezelfde prijs. Aha. Dus EBS subsidieert iedereen. Het andere probleem wat ik bij EBS zie is incasso's systeem van EBS die functioneert niet echt als het moet. Hoezo? Er zijn te veel achterstanden. Uh-huh. En we zijn nu druk bezig om te kijken om de achterstanden in te lopen. Dus alle grote bedrijven die betalen IBS niet. Als een ziekenhuis IBS niet betaalt, ga je het afsluiten? Nee, maar je hebt vitale bedrijven. En misschien niet, die ziekenhuis niet gelijk, maar je kan wel iets afspreken met de regering voor een ziekenhuis bijvoorbeeld. Maar grote ondernemingen. Dus wij hebben wel wat over scholen, ziekenhuizen, politieposten, brandweerkazerne, militaire kazerne. Al die plaatsen. Mm-hmm. Die mensen moeten ons heel veel geld betalen. Dus er moet nu, nadat er subsidie wordt afgebouwd, moeten we nu gaan kijken van hey, hoe krijgt IBS zijn geld? Want zonder dat kunnen wij ook niet goed draaien. Nee. Hoe staat het met incasso dan? Zijn er afspraken? Worden die geïnd of niet? Jawel, er wordt wel flink geïnd. Maar je ziet dat de bedragen bij bepaalde bedrijven flink oploopt. Oké. Okay. Dus daar gaan we dus aan werken om het dus te minimaliseren. Oké. Okay. Ik wil het met jou hebben over drie onderwerpen vandaag. EBS verhaal is duidelijk. Er wordt te veel subsidie gegeven aan iedereen, van president, vicepresident tot putjeschipper. Maar iedereen betaalt dezelfde prijs en dat kan niet. Dat is waarvoor je pleit. Wanneer wordt dit dan feit dan? Dat de sterke schouders het echt opnemen? Nou, we zijn bezig met die plannen en de overheid is ook bezig met een herstructureringplan en dan moeten ze dus ons aangeven wat ze willen subsidiëren en dan kunnen we kijken hoe we dan kunnen inspelen. Okay. En die contracten met SPCS moeten wij gaan herzien. Ja, zijn er een paar wurgcontracten waarvan jij weet en last van hebt? Nou, kijk, die aankopen bij SPCS door de overheid, ook brandstof en dat soort dingen. Dat soort zaken moeten we weer op de operatietafel zetten. Okay. En een ander project wat ook niet goed loopt in Suriname, en iedereen praat ook over hier in diaspora, is SLM, de Surinaamse luchtvaartmaatschappij. Op sterven na dood deze week, of deze komende dagen, zijn vluchten naar Amsterdam geschrapt.
omdat het bedrijf, het noodlijdend bedrijf, in zwaar weer verkeert. Wat is aan de hand bij SLNWAR? Jij zit ook in de raad van commissaris daar. Wat is aan de hand? Nou, wat SLM betreft, ik heb zo vaak aan de bel getrokken van dat het niet goed gaat met de SLM. Ik ben president-commissaris geweest tussen 2005 en 2010. We hadden ook een crisisperiode gehad in 2008. Maar SLM had het toen wel overleefd. Na 2010 is er een ander president-commissaris gekomen. En men begon met de bed ernaar te gooien. Denk erbij dat er een vliegtuig is geleased, speciaal voor de president, die daar op zanderij lag. En als de president naar de regio moet vliegen, dan stapt hij gewoon in zo'n vliegtuig. En dan gaat hij, het vliegtuig zit daar aan de grond dat hij klaar is, komt hij terug. Dat zijn allemaal zaken die SLM kapot heeft gemaakt. Slecht management. Je gaat een vliegtuig huren bij Boeing. Een 777. Je betaalt zoveel per maand. En je zet hem gewoon daar op de grond. Terwijl je weet. Dat je niet SLM niet ETOPS gecertificeerd is. Ga je gewoon een ETOPS vliegtuig kopen. Voor SLM om mee te vliegen. En de ETOPS vliegtuigen, dat zijn de twee motorige vliegtuigen waarover je de Atlantische Oceaan kan overvliegen. Maar daar heb je wel bepaalde regels voor. Bij een viermotorige vliegtuig is het makkelijker, dus dan heb je die strenge regels niet. Oké, maar wie doet die inkopen dan? Want je moet toch weten wat het bedrijf nodig heeft. Het was een beleid van de vorige regering om dat te doen. Tijdens mijn periode, tussen 2010 en 2015, zat ik nog in de RVC en ik kon nog een aantal zaken tegenhouden. Dan zeg ik van nee, maar dat voldoet niet. Je moet eerst hier aan kijken, je moet eerst daar naar kijken. Maar na 2015 hadden ze gewoon vrij spel. Iedereen ging, het was gewoon een ja-knikkerpost. En zei van ja, je moet dit doen en je doet het. Uh-huh. En je houdt geen rekening met het bedrijf. 2020 zijn we weer aan de macht gekomen. Ik ben in de RVC. Ik heb gezien dat de vorige president-commissaris een beleid voerde die niet goed was voor SLM. Want vanaf dag 1 zijn ze bezig met een herstelplan. En ik zie van, hé, dit gaat niet de goede kant op. We hebben joeboe gemaakt in de RVC. Ik stond aan de basis van, oké. Ze hebben de president-commissaris toen vervangen door de huidige Shafira Yesrun als president-commissaris. Maar vanaf haar aantreden in januari is alleen maar bezig met geheime plannen. De rest van de RVC weet niet wat er daar gebeurt. Onlangs, toen we konden het niet meer volhouden. Toen zeiden we van nee, we hebben de vertrouwen in de president-commissaris opgezet. We hebben brieven naar de president gestuurd. Het wachten nu is aan de president om in te grijpen. Als men nu niet ingrijpt, kunnen ze binnen een mum van tijd kunnen ze SLM vergeten. Een bedrijf van 60 jaar. De luchtvaart is heel anders. De luchtvaartwereld werkt niet als die andere wereld. Eén klein telefoontje en niemand weer met je boeken. Dan ben je zo klaar. Dus als men nu niet snel ingrijpt, zal het echt misgaan met de SLM. Jammer genoeg. Maar je zegt, Shafira Yesrun, een president-commissaris, die is bezig met geheime plannen. Wat zijn die geheime plannen dan? Ik zou het niet weten. Als raadslid heb ik ook gevraagd van, u gaat daar, u gaat hier vergaderen.
Ja, er is een plan, maar de rest van de RVC mag het niet weten. Nou ja, sorry. Is dat tegen jou gezegd, er is een plan, maar de rest van de RVC mag het niet weten? Ja, er zijn dingen in die plan dat geheimzinnig is en zo. Dus ik zeg, sorry, dan kunnen wij daar niet mee werken. Want ik wil weten waar je naartoe gaat. En ik ga niet ook luikend naar toe kijken dat je de SLM kapot maakt en dat ik mijn mond niet open maak. Ik heb de president ook gezegd van, je moet nu ingrijpen. Want als je nu niet ingrijpt en SLM gaat failliet, ben jij de eindverantwoordelijke. Jij bent verantwoordelijk daarvoor. Jij bent vertegenwoordiger van de aandeelhouder. Maar er is al bijna een jaar of anderhalf jaar zit er een nieuw management. Sinds die tijd lijkt het alsof het steeds bergafwaarts gaat met het bedrijf. Het gaat steeds bergafwaarts met de SLM. Je ziet het ook. Hoe kan je drie vluchten achter elkaar schrappen? Dat wil zeggen dat er iets niet goed is. Dus de aandeelhouder moet nu ingrijpen, zodat het vertrouwen terugkomt, zodat de mensen weer kunnen gaan boeken bij de SLM. Maar als je zo doorgaat en iedereen begint weg te lopen, ja, sorry. Je kan nu, als je het verpest hebt binnen de luchtvaart, gaat het weer heel lang duren voordat je weer jouw positie inneemt. Oké, okay. Jij bent ook in de raad, hè? Wat moet er gebeuren? Wat adviseer jij? Wat heb je geadviseerd? Er moet acuut worden ingegrepen en de regering moet over de brug komen met geld. Er moet een injectie worden gegeven aan SLM om door te gaan. Anders niet. Al haal je Trump naar Suriname om directeur te zetten voor bij de SLM. Zonder geld gaat SLM het niet redden. Ja, maar Leo, moet toch geen bodemloze put zijn, toch? Ik bedoel, hoe vaak wil je geld het insteken? Het gaat geen bodemloze put zijn, maar je moet wel jouw plannen duidelijk gaan uitvoeren. Je moet ervoor zorg dragen dat je eigen toestel hebt. Je moet een eigen toestel kunnen leasen. Waar je eigen crew erop zit. Ja. Maar je moet niet per vlucht gaan huren. Het is veel te duur. En je moet gewoon juist het type vliegtuig kiezen voor mid-Atlantische route. Dat zijn allemaal luchtvaarttechnische dingen die je binnen mum van tijd kan regelen. Enig wat er mis. Ja, maar daarom hebben we toch meneer Paul de Haan daarvoor? Of die meneer? Vanaf meneer Paul de Haan is gekomen, heb ik geen verbetering gezien. Alleen maar praten en er komt geen verandering. In plaats dat we naar voren gaan, gaan we achteruit. Dat is een feit, dat is zo'n constateren met dieptepunt deze week, dat de vluchten geschrapt zijn. Iedereen ziet het ook, je haalt die man, hij komt en wat hebben wij bereikt? Gaan wij dat evalueren, waar waren we toen meneer Paul was gekomen en waar zijn we nu? Waarom handhaven jullie meneer De Haan nog? Waarom blijft hij zitten? Het is des aandeelhouder die dus bepaalt wat er daar gebeurt. Een goede SLM kan je hebben met minder politieke bemoeienis. Politiek moet afstand een beetje een stapje terug doen. En laat het werk gewoon goed gebeuren. Laten we geen vriendjespolitiek doen met SLM. En dat gebeurt er en dat is niet goed. Kunnen we nu al praten over het faillissement van de SLM? Want je zegt twee dingen die er niet zijn. Hè? Een regering moet geld steken in SLM. En als er iets niet in Suriname is, en dat weet je, maar dus weet, geld. Maar weet je hoe lang men bezig is met een herstelplan? Wij als RVC hebben niet gewerkt aan het herstelplan. Heb je het herstelplan gezien? Ik heb het nog niet gezien. Ja, er is geen herstelplan. Ik zit te wachten. Want Paul was gekomen met een herstelplan. Uh-huh. Daarmee zou die werken. En nu hoor ik weer dat de president-commissaris bezig is met een ander in een crisisteam, bezig met een ander herstelplan. Waar gaan we naartoe?
Jongen, jij zei veel zaken. Ik ben ervan. Ik schaam me om te zeggen dat ik in de RCC van SLM zit, hoor. Echt wel. Wat gaat er nu gebeuren? Ik bedoel... Het is niet mijn niveau. Ik werk niet. Het is niet... ja, je zit daar, je vraagt dit, je vraagt dat. Maar er komt er niks van. Je kan geen leiding geven. Maar Leo, maar nu is het echt acuut. Hè? Die problemen zijn echt acuut. Nu moet er iets gebeuren. Hoe lang wacht u er nog? Nou, het is niet Leo Brunswijk die iets moet doen. Ik heb het al gedeponeerd bij de president, de vertegenwoordiger van de aandeelhouder. Zij moeten kijken wat zij ermee doet. Want heel veel mensen hier, maar jullie hebben ontploft hier van families die de reis geboekt hebben met SLM nu en later in dit jaar, tot december. Zelf mijn eigen kinderen waren zo trots op de SLM. Die wouden niet meer gaan vliegen met de SLM. Ik heb ze proberen over te halen om te vliegen met de SLM. En nadat we klaar waren, oké, we gaan het doen. Dag nadien, drie vluchten in één keer achter elkaar gestraapt. Dat is niet goed. Nee, zeker niet goed. Absoluut niet goed. Zeker niet goed. Mensen zijn aan de grond gebleven daar en hier ook. Mensen zijn naar Schiphol gegaan om te vliegen. Wat wij moeten doen, ik kan er niks aan doen. Het enige wat er moet gebeuren, de aandeelhouder moet nu echt gaan ingrijpen. Deze week al? Als ze dat liever vandaag dan morgen. Wij hebben vertrouwen opgezegd in de president-commissaris. In Shafira? Jawel. Yes, dat hebben wij gedaan. Wij hebben brieven geschreven naar de president. Wie is wij? Hoeveel mensen hebben het vertrouwen in haar opgezegd? De raad bestaat uit 7 mensen. Uh-huh. En hoeveel mensen? Waarbij Shafira 7. Van die 7, van die 6 die overblijven. Hebben 4 een brief geschreven naar de president voor opheldering en dat we niet verder kunnen gaan met die mevrouw. Want die begrijpt het helemaal niet. Oké. Je kan geen leiding geven aan iets en je praat niet met jouw mensen. Je zit in een groep, je bent president, commissaris, je bent slechts voorzitter onder de gelijke. Ja. En dan kan je geen solo actie gaan voeren. Waarvan de rest niet weet wat er gebeurt. De rest weet het niet wat er gebeurt. Oké. Okay, dus. De bal ligt nu bij de aandeelhouder. En dat is de president namens de staat. Ik hoor van de aandeelhouder, dus hij moet nu ingrijpen. Oké. Maar als er iets is, moeten ze niet zeggen dat ik niet gewaarschuwd heb. Want ik heb vanaf het begin loop ik te waarschuwen en men vindt ik klaag te veel. Nee, maar dat is je werk toch, als toezichthouder om te kijken wat de fout gaat en te rapporteren. Ja, maar Leo kraakt. Ik kraak niet, ik zeg je wat er gaat gebeuren. De luchtvaart is heel anders. Kijk, in een fabriek kan je gewoon de fabriek een weekje dichtgooien en daarna weer staat je weer met je productie. Maar binnen de luchtvaart werkt dat niet zo. Mensen hebben sinds januari geboekt om december te vliegen. Wat hebben die mensen doen? Ja, maar dat is wat nu hier op de app leest. Van, wat moet ik doen? Want ik moest volgende week vliegen. Andere mensen wilden in december vliegen. En de vakantie is net hier begonnen ook. Alleen maar stress bij de mensen. Wat gaat SLM voor die mensen doen? Want dit zijn extra kosten voor het bedrijf. Want je moet die mensen gaan compenseren. En je hebt al geen geld. Die mensen compenseren. Je moet ervoor zorgen dat die mensen kunnen vliegen. Dat is het. Ja, maar hoe wil je dat doen als je niks hebt? Je hebt geen toestel, je hebt niet eens geld om voor mij die havens van Schiphol te betalen. Er moet acuut worden ingegrepen door de aandeelhouder. Oké. Het is duidelijk, SLM-verhaal. Het ziet er niet goed. Hey, Leo, en er is nog een project. Ik spreek je niet, dus ik moet alles gelijk in één keer met jou behandelen. Sabaku-project. Meestal als mensen het over grond hebben in Suriname en grondconcessie en dat soort dingen, dan wordt je naam ook genoemd. Hoeveel hectare heb jij bij Sabaku genomen? Ja, jongen. Sabaku-project. Het is een normaal project. Het is een project in Noord.
bij aantreden van de regering hebben ze dus meer als 4000 kavels uitgegeven. Meer als 4000 kavels zijn uitgegeven. En als Tabaku project gekocht is in 2020 door de vorige regering en betaald is door aandelen van staatsolie met dividend wat de staat zou krijgen, hebben ze dat betaald in 2021, 2020 en 2021. 2020 hebben ze een deel betaald. 2021 bij het boekjaar 2021 heeft staatsolie dat resterend deel betaald. Het is ook goedgekeurd door AVA, de vergadering van aandeelhouder. Dus niks is daar fout. Verder hoor ik de minister van OW zeggen dat men geen verkavelingsvergunning heeft en zo. De minister moet verder in zijn boeken gaan kijken. Want op 5 augustus 1980 had openbare werking een verkavelingsvergunning uitgegeven. Dus de minister had zich beter moeten laten informeren. Welk jaar is een vergunning uitgegeven? Welk jaar zeg jij? Wat zei je? Wanneer is die vergunning uitgegeven voor verkaveling? Nou, naar, zeg maar, naar het Zeeklaat aanzien heeft de minister van OW voor zijn beurt gesproken. En was hij daarbij duidelijk niet goed geïnformeerd. Volgens aanwezige documenten heeft het ministerie van Openbare Werking op 5 augustus 1980 een verkavelingsvergunning afgegeven. 1980? Voor plantage De Morgenstond, grenzende ten noorden aan de Atlantische Oceaan, ten oosten aan plantage Leonsberg, Klesia en aan de Suriname Rivier. Ook ten zuiden aan de plantage Geierslijt en ten westen aan het domein Areaal. Sabaku maakt volgens de omschrijving van M.I. Klis deel uit van de voormalige plantage Morgenstond, Clevia, Leensberg. En heeft verkavelingsvergunning van 5 augustus 1980 ook betrekking op Sabaku. Wat ik in de gemeenschap hoor, is dat... Hij moet weer in zijn documenten gaan duiken om te zien dat er daadwerkelijk een verkavelingsvergunning was. Ja. Of is. Ja, ja. Wat ik ook hoor en op social media, dat is niet officiële media dus, is dat heel veel mensen van, dat er uitsluitend mensen van ABOP grond hebben gekregen daar op het Sabaku-project. Waaronder jij, nee, assembleeleden, een hele, hele bestuur. Dat kan niet kloppen. Kijk, er is een stukje terrein uitgegeven. Ik heb er ook eentje. Oké. Hoe groot? Vanaf 2005, dat ik voor Suriname werf, heb ik voor het eerst een grond van hun gekregen. Wanneer? En correct ook. Hoe groot? Ik ben ook Surinamer, ik heb ook recht op. Al die assembleeleden hebben ook recht op. Mm-hmm. En het is niet zo dat die 400 kavels alleen maar aan assembleeleden zijn uitgegeven. Nee. En wie dan? Wie nog meer? Heel veel andere mensen die daar gronden hebben gehad. Waarom klaagt men niet over de andere projecten waar men... gronden hebben uitgegeven. We hebben ook gronden uitgegeven in Marowijnen, in Kommerwijnen, in Mikeri. En waarom uitsluitend? Omdat een bepaalde bevolkingsgroep ook gronden hebben gehad in Noord, is het zo erg. Denk je dat het daarover gaat? Denk je dat er die tijd nu in gaat? Ik denk juist omdat politici zich bevoordelen en dat kwaad bloed zet in de gemeenschap. Nee hoor, geen enkele politici heeft zich daar bevoordeeld.
wat doe je met een grond van een 500 of een 600 vierkante meter grond? Door verkopen bijvoorbeeld? Van die meer dan 4000 bereidverklaringen of beschikkingen die zijn uitgedeeld. En niet eens 40 zijn politici. Nou, kom okay. Nou. Al zijn er 200 politici die, of mensen die in politiek zijn, die hebben gehad. Mm-hmm. Maar kijk naar het grote plaatje dan. Hmm. Want mevrouw van ROGB, die nota Forswijk, die is ook gedaagd hè, voor de rechter dat zij niet correct heeft gehandeld in het Sabaku-project. Hoe kijk je daar? Ja, dat heb ik wel zo gezien. Maar ik denk dat er een commissie moet komen die dat stukje moet gaan bekijken. En zo'n commissie moet dan een aanklacht indienen bij de PG. Maar als er zo'n commissie nog niet bestaat en een individu dat gaat doen, dan had de PG zo'n onderzoek niet in ontvangst moeten nemen. Oké. Okay. Zijn 400k voor het Sabaku-project en minder dan 10% is naar politici gegaan dus. En niet zoals men beweert, alleen maar politici. En vooral mensen van ABOP hebben daar grond gekregen, omdat de minister van ROGB van ABOP is. Dus heeft alle partijleden bevoordeeld. Nee, kijk, wat mij betreft, willen ze zeggen van, de gronden zijn niet gepubliceerd voordat ze zijn uitgegeven en dan moeten ze weer worden ingetrokken. Wanneer is de anti-corruptiewet in werking getreden? Vanaf 2018. Hm. Heb je ooit een publicatie gezien van al die uitgiften? Dus laten we dan teruggaan. En dan moeten we kijken naar de gronden. Alle gronden die zijn uitgegeven vanaf 2018, die niet gepubliceerd zijn. Laten we ze allemaal bekendmaken en weer intrekken. Oké. Okay. Dus Leo, is de eerste keer dat je grond hebt aangevraagd sinds je voor Suriname werkt? Is dat wat je zegt? Je moet weten wat je zegt. Hè? Straks wordt de uittreksel gepubliceerd. In Paramaribo bedoel ik. Is dat mijn eerste grond dat ik heb gekregen? Via de overheid. Hoe groot is het? Eenmaal weet dat is even groot als het terrein wat ik heb aangevraagd. Wat heb je aangevraagd? Het kan ook 100 hectare zijn, toch? Nee, jongens. Hey, kom op. Ik denk iets van tussen de 700 en 800 vierkante meter. Bouwkavels dus? Ja, dat is gewoon een klein bouwkaveltje, man. Oké. Okay. Dat is duidelijk. Leo, ik stel voor dat wij vaker hier moeten praten, want er gebeuren zoveel dingen en ik hoor de ABOP-kant heel weinig. Tot besluit, hoe is de coalitie? Hoe is de samenwerking met VAP? Jij en president, vicepresident, driehoek? Nou, kijk, tussen de president en de vicepresident loopt alles goed. Het werkt vlot daar. Alleen de derde en de vierde lijn, daar heb je nog een beetje kissen en zo. Dus die plooien moeten nog glad gestreken worden. Dus dat is geen groot probleem. Zolang er in de top is er een goede samenwerking. Zelf thuis heb je toch soms ook problemen met je vrouw. Dat je dan man en vrouw toch een beetje gaan ruzien. Maar dat wil niet zeggen dat ze uit elkaar gaan toch. Nee, als je te vaak ruzie maakt met die vrouw, dan is het toch beter om uit elkaar te gaan. Je hebt me niet gezegd te vaak ruzie, maar zelf in getrouwde relaties, zelf overal. Ja, maar je hebt ook scheiding toch? Echtscheiding. Van mensen die ooit van elkaar gehouden hebben. Scheiding, dat heb je. Uh-huh. Maar bij deze is het zo ver. Is het nog niet zo ver? Oké, dat is duidelijk. Zo ver komt het niet. Leo, hier doen wij hoor aan wederhoor. En ik heb collega Kensen uitgehoord. Dat is een collega van ons hier met Julian Wit. En die man veegde de vloer gewoon met jou, de familie Brunswijk, met Leo Brunswijk, met Ronnie Brunswijk. Wat heb jij meneer Julian Wit aangedaan?
Nou, om daarop te komen, boy. Ik wil niet eens over meneer Wit praten. Ik wil niet eens over meneer Wit praten. Waarom niet? Ik heb niks aan een dode mus. Een gelukzoeker. Die man is gewoon een gelukzoeker. Die komt hier, daar, daar. En als het niet lukt, hij kan zijn ei niet kwijt. Hij kan zijn geluk niet vinden. Hij kan met niemand werken. Als ik verschillende groepen heb gezet om met jou te werken. En geen van die mensen wil met jou werken. Wat moet ik doen? Ik kan geen ijzer met handen breken. Als jouw mentaliteit niet daar is om met mensen samen te werken. En als jij denkt dat jij altijd gelijk hebt. Nou ja, sorry. Mensen willen niet met jou werken. Wat moet ik doen? Moet ik die mensen dwingen om met jou te werken? En je hebt jouw project ook niet afgerond. En dan wil je geld van mij hebben. Hij mag wel van geluk spreken dat ik hem zoveel geld heb gegeven. Heb je hem geld gegeven? Tuurlijk heb ik die man geld gegeven. Om hoeveel geld gaat het? Hoeveel geld heb je gegeven? Ik heb hem al $35,000 gegeven aan Wit. Ja? 35, jij... 35.000 US. Uh-huh. En hij komt daar en zegt van ja, ik wil euro hebben, dus dan moet je mij het verschil in euro geven. Dus dan blijft er nog 4.500 over. Ik zeg meneer Wit, je bent vooruitbetaald. Geen van de werkzaamheden wat je gedaan hebt, heb je tot een succes gemaakt. Ga maar lezen op Facebook wat hij zelf heeft geschreven. Maar je krijgt een werk om te doen en je rondt het niet af. Enkelijk moet hij me terugbetalen. Ga je dat terug eisen van hem? Nee, ik heb niks aan een dode mus. Waarom doe je hem, wat is dode mus? Maar waarom doe je meneer Julio Witton dode mus? Maar is een gepasseerd station. Dat heel ding van Julian Wit draait niet om geld. Meneer Wit, om eerlijk, sorry dat ik het moet zeggen. Meneer Wit is een verwarde, emotionele, impotente man. Dat maakt hem gek. Jij kan met die man praten. Wat je zegt, een verwaarde, emotionele... Hij is een verwaarde, emotioneel, impotente man. Impotente man. Dat is Julian Wit op dit moment. Hij kan niet om met zijn impotentie. Doordat hij impotent is, kan hij daarmee niet om. Dus loopt hij iedereen nu te verdenken van een relatie met zijn vriendin. Nee, dit gaat de andere kant op. Dus hij verdenkt mensen van de relatie. Wat hij geschreven heeft, draait niet om een samenwerking. Hij is gewoon verward en emotioneel. Ja, maar wat heeft zijn vriendin hiermee te maken dan? Dat je die vriendin bij haar. Oké. Dus het probleem is, ik ben Julian Wit zijn vriendin tegengekomen op straat. Oké. Okay. Ja, ja. Hij is een getrouwde man. En hij heeft een vriendin in Suriname. En ik ben dat mens tegengekomen. Hij heeft dat kind zelf gebruikt bij mij om kennis te maken en zo. En ik heb dat kind op straat ontmoet. Ik had dat kind niet eens herkend. Ze is naar mij gekomen. Zei, hey, hi meneer Brunswijk. Hoe gaat het? Ik zeg, het is goed. Ik zeg, mijn zoon die is nu in Amerika gaan trainen. Dus hij komt pas over 2 weken terug. Dus ik dacht dat het een kennis van mijn zoon was. Toen zei ze van nee, ik ben vriendin van Wit. Zei, sorry, ik heb niet, dat span door die drukte. En toen zei ze ook nog van, meneer Leo, ik ben bezig met een opleiding. Maar het moet via minister Amoxi. Kan je me helpen? Ik zeg, heb je al afspraak? Als je een afspraak hebt, als je daar bent, moet je me bellen. Ik zeg, oké, is goed. Is ze weggegaan. En ze was zo blij.
En toen heeft ze Julian Wit gebeld. Van, meneer Wit, weet je wie ik tegen ben gekomen? Ik ben Leo Brunswijk tegengekomen. En je kent mij, ik ben gelijk met de deur in huis gevallen. En hem gevraagd om mij te helpen. En toen was hij boos. Hoe kan je met Leo Brunswijk gaan praten? Als je iets wil regelen via Leo Brunswijk, dan moet dat via mij gebeuren. Dat soort zaken. Dat is toch niet mijn probleem. Het is toch niet mijn probleem als iemand mij komt vragen van, kan je met iets helpen? Maar dat is ook geen big deal, toch? Is ook geen probleem voor meneer Wild of voor die vrouw of voor jou, toch? Om zo naar elkaar uit te halen in de pers, in de media. Dus dat is zijn probleem. Dus ik weet niet. Ik heb passages van wat hij naar die dame heeft gestuurd en wat die dame er hem gevraagd heeft. Op een gegeven moment dacht ik bij mezelf van, meneer Wit, je praat, je hebt me de hele dag al geappt. Wat is er? Is er iets mis? Vertel mij wat er aan de hand is. Nee, you laggy, you know what laggy man. En dit, ik denk van, meneer Wit, hoe, ben je vandaag naar de kerk geweest? Vandaag is zondag. Nee, meneer Gwakirki, zo die ben Gwakirki. Hé, meneer Wit, dit begrijp ik niet. Ik weet niet waar je naartoe wil gaan. Ja, maar je kan mijn vriendin toch niet... Je hebt afspraak voor mijn vriendin gemaakt achter mijn rug om. Je mag daar hebben. Dus, hey, broer. Jij bent mijn grote broer, hè. Weet wat je zegt. Nee. Toen zei ik, oké. Okay. Hij heeft opgehangen. Toen heb ik die dame gebeld. Conference call gezet met meneer Wit. En toen hij hoorde dat die dame in dat gesprek was, heeft hij opgehangen, was hij super boos. Dus het is niet mijn schuld dat hij impotent is en dat hij verwaard is en dat hij emotioneel is. Dat is niet mijn probleem. Impotentie is een mannelijke ziekte die wij allemaal gaan een keertje gaan mee moeten maken als man. Het is normaal in de wereld. Ja, dat je als man impotent wordt. Ja, dat is zijn probleem. Dus ik ga ook impotent worden dan, als man? Natuurlijk, als je leeft en je komt boven een bepaalde leeftijd, is het toch een normaal proces. Je moet ermee leren leven. Oké. Okay. Ik had nooit over nagedacht. Maar dat is wel heel privé, maar waar je over wat je nu zegt over... Ja, als hij zo over mijn privé gaat praten, nou ja, sorry, dan... Moet men wel weten wat er speelt. Het gaat niet om die 4.500. Hey, weet jij dat meneer Wit feest heeft gegeven nadat meneer Jozef's zoon was komen te ontvallen? Maar hoor, feest. Ik heb hem gebeld. Zeg meneer Wit, ja, jammer, gecondoleerd. We hebben Eddie niet meer. Hij zei, suma mi jiwan haring party, ja, patapat, niet meer, jammer, dit. Zeg je dat echt super wreed. Het is een maron die overleden is en dan zeg je dat? Nee. Wat een inborst heeft die man, denk ik dan, als je gaat feesten omdat iemand overleden. Ik wil niet over die man praten. Die man weet wat zijn problemen zijn. Hij gaat met niemand werken. Hij weet het altijd beter. Hij heeft in Suriname ook problemen gehad met een arts. Een kinderarts wil die gaan uitleggen hoe de arts zijn werk moet doen. Ja, sorry toch, man. Het werkt niet. Oké. Okay. Ik ben wel super blij dat ik het anderhalf jaar vol heb gehouden om met hem te werken. Dus dat kan je zien dat ik een hele goede incasseringsvermogen heb. En die samenwerking van jullie is nu helemaal bekoeld dan? Wat moet ik het? Station, jongen. Hey. Ik deal niet met gelukzoekers. Je noemt hem gelukzoekers? Ja, die man is een gelukzoeker. Hey. Nee. Ik deal niet met gelukzoekers. Oké. Okay. Is duidelijk. Meneer Wet heeft hier gesproken bij Stanley. Stuart, kent ze nou, is collega van mij. En nu heb jij deel van het verhaal gehoord. En ik hoop dat jullie binnenkort weer vrede sluiten, man. En dat het hierbij laten. Leo Brunswijk,
Ik spreek je over 2 weken weer, want dan heb je vast weer meer nieuws voor mij. Ja hoor, we hebben, kijk, wij proberen binnen de coalitie proberen we zoveel mogelijk. Wij hebben het niet makkelijk, wij proberen zo hard te werken om het land in stand te houden. Wij zijn niet voor niks naar IMF gestapt. Dus een land dat naar IMF gaat, kun je zien van hey, er zijn daadwerkelijk problemen in zo'n land. En laten we de gelederen sluiten en dit land proberen te redden. We hebben wel goede perspectieven, de oliefondsen, maar we zijn nog niet zo ver. Olie moet nog naar boven komen. En dat kan zeker tot 2026 duren voordat we kunnen beginnen starten met de productie. Dus van nu naar 2026 toe moeten wij heel veel doen om te kunnen overleven. Ook aan de Surinaamse bevolking vraag ik om een beetje geduld te trachten. We weten dat het zwaarder wordt met de dag. Maar dit is gewoon een gevolg van wat men heeft achtergelaten. En men gaat zeggen van nee, we moeten niet achteruit kijken, we moeten naar voren kijken. En dat doen wij ook. Maar de vruchten dat jij geplant hebt, die geven niet dezelfde dag. Fruitboom dat je dus geplant hebt, die geeft niet dezelfde dag vruchten. Dus het duurt een aantal tijden voordat je van die vruchten kan gaan genieten. Dus wat wij nu weer oogsten, zijn wat wij tussen 2015 en 2020 geplant hebben. Die oogsten wij nu. En wij hebben niks anders geplant dan lemmetjes en citroen. Dus dan kunnen we ook hier manja's plukken. We zijn nu bezig manja's te planten, zodat we in 2026 weer manja's en sinaasappel kunnen gaan plukken. Maar we moeten nu leven met de citroenbomen die wij geplant hebben. Dat is echt zuur. Dus heeft vertrouwen in de regering. We komen er wel uit. Dankjewel. Dankjewel. Mooie dag. Leo Brunswijk, adviseur van de VP en topper van de ABOP. Algemene Bevrijdings- en Ontwikkelingspartij. En hij ging op kwestie SLM, EBS, Sabaku-project. En hij vond het ook nodig om te reageren op een eerder interview hier van Julian Wit. Dit is Standvaste Radio. Welkom erbij als je net je radio aanzet. Zijn de Surinamers in de zaal? Ataki in a minamete. Je luistert naar Standvaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op standvasteradio.nl.